Deze keer is Omroep Zeeland Sport er ook op zaterdag voor je. En daar is alle reden toe. Want ondanks de hitte van vandaag deden honderden atleten mee aan de jubileumeditie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. De wedstrijd bij de mannen werd in 2018 voor het laatst gewonnen door een Zeeuw. Krijgt Erwin Harmes dit keer eindelijk een opvolger? Bij de vrouwen een uitgesproken Zeeuwse kanshebber. Monique Verschuren werd al 3 keer tweede in de kustmarathon en gaat nu voor de zege in Zeeuws-Vlaanderen. Goedenavond. De Marathon Zeeuws-Vlaanderen leeft als nooit tevoren, want een recordaantal van 850 deelnemers schreef zich in voor de jubileumeditie. Bij de mannen besloot Erwin Harmes uit Nieuw- en Sint-Joosland op het laatste moment nog mee te doen. Hij was de laatste Zeeuwse winnaar alweer 7 jaar geleden. De vraag is wat hij kan tegen de op papier sterkere lopers als Leendert van der Lugt en Dennis de Vrijtas. Dit is de route van de 15e editie. Terneuzen is aan de beurt om de startplaats te zijn en dus ligt de finish dit jaar 42 kilometer en 195 meter verder in Hulst. Het commentaar bij de mannenwedstrijd is van Tom Druppers. 4, 3, 2, 1 en we zijn vertrokken! Klokslag 11 uur zijn ze weg, de 866 deelnemers van de 15e Marathon van Zeeuws-Vlaanderen. De start dit jaar in Terneuzen. De finish na 42 kilometer banjeren door het Zeeuws-Vlaamse landschap in Hulst. De twee steden zijn ieder jaar afwisselend start- en finishplaats. Vandaag mooie, maar zware omstandigheden. Graadje of 18 bij het vertrek. Maar de temperatuur zou uiteindelijk de 23 aantikken. Het Scheldewindje zorgt hier met Dennis de Vrijtas voorop nog voor de nodige verkoeling. Maar later, als we landinwaarts gaan, dan wordt het een stuk warmer. De Vrijtas gevolgd door een groepje met vooral bekende Zeeuwse namen. En die ziet dat de Brabander al vroeg in de wedstrijd een half minuut voorsprong pakt. Hier hebben ze mooi in beeld de achtervolgers. De Belg Ruben Martens, Huub van Noorden en kijk daar ook Leendert van der Lugt in het groen. Winnaar van de laatste 2 edities. Verder Rens Maljers uit Middelburg, de Zeeuwse Rotterdammer Joost van Est en als laatste Erwin Harmes. Harmes de laatste Zeeuwse winnaar van de Marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Zij zien dat de Vrijtas rond het bosgebied bij de Axelse Kreek al dik 1,5 minuut voorsprong heeft. De Vrijtas op voorhand de favoriet met een PR van 2:21 op de marathon. Gelopen in 2023 in Rotterdam. Maar Zeeuws-Vlaanderen is Rotterdam niet compleet andere omstandigheden. De Vrijtas heeft het warm, de wind valt hem tegen, maar dit spandoek klopt niet. Want hij is overduidelijk de snelste tot nu toe. Bij het opgaan van de Fortdijk is zijn voorsprong al 4 minuten. En op de 17e eeuwse verdedigingswerken bouwt hij die voorsprong alleen nog maar verder uit. Concurrentie van zich afgeschud, want ze waren met z'n 7. Inmiddels zijn het er nog 4. Maar Van der Lugt en Van Noorden, de 2 hardloopvrienden, moeten hier lossen. Van der Lugt loopt deze maand nog in Boston. Ging daarom vandaag niet voluit. Dat doet zijn wel. Ruben Martens, de Belg, afkomstig uit het Belgische deel van Koewacht. En Rens Maljers uit Middelburg. Hij dus op 3e positie. Het is de Belg die een gaatje heeft geslagen, maar Maljers weet dat hij weinig marathonervaring heeft, die Martens. Gokt erop dat hij zich zal vergalopperen en hij kreeg er uiteindelijk gelijk in. Maar daarover later meer. Want in het Klinkse Bos is het de Vrijtas die nog altijd gaat als een komeet. De brand van enkele weken geleden nog goed zichtbaar. Het zorgde niet voor hinder voor de marathon. De Vrijtas, afkomstig uit Etteleur, doorstaat het allemaal en weet dat Hulst dan in zicht is. Nog een paar kilometer. Na Mullenzand nu de verharde wegen. En nog een paar kilometer volhouden. Nog even de wallen en je bent er. Maar die wallen die vallen de Vrijtas wel zwaar. Maar hij weet tegelijkertijd dat de voorsprong nu zo'n 6 minuten is. En dus is het tijd voor een dekstro of een jelletje. De kerk in Hulst in zicht. De laatste afdaling van de schitterende vestingstad is dan ingezet. En dan weet de Vrijtas wat hem te wachten staat. Een helder ontvangst op weg naar de Grote Markt. 34 jaar is hij, zijn vriendin afkomstig uit Terneuzen. Daarom wilde hij deze marathon wel eens lopen. Het parcoursrecord van Maarten van Zetten, daar komt hij niet aan. 2:31:19 is zijn eindtijd. Maar vandaag wel knap als eerste over de meet in Hulst. En hoe?
Een solozege voor Dennis de Vrijtas, winnaar van de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Gefeliciteerd, krijgt de medaille opgehouden. En zo gefeliciteerd, jongen, dat doe je goed, man. Tweede plaats in Marathon Zeeuws-Vlaanderen. De 2 andere podiumplaatsen blijven in eigen provincie. Op gepaste afstand wordt Middelburger Rens Mooijers tweede. Gefeliciteerd, En de derde plaats gaat naar een Zeeuws-Vlaming, Sander de Hond uit Sint-Jansteen. En nieuw PR voor Sander. Een winnaar die de hele wedstrijd in zijn eentje loopt en 2 Zeeuwen die dolblij zijn op het podium te staan. Dit zijn de reacties na afloop. Mijn vriendin komt uit Terneuzen, dus ik vond het gewoon superleuk om hier te lopen. En, ja, Je vriendin komt uit Terneuzen? Ja. Dus een soort halve Zeeuws-Vlaamse overwinning. Ja, dus ik heb al meer wedstrijdjes in deze regio gedaan. En, mooi toch? Ja, want je was natuurlijk in Terneuzen, ging je er eigenlijk meteen al vandoor. Heb je nou ergens nog op het parcours gedacht van, dat had ik misschien beter niet kunnen doen, want dit ga ik niet volhouden? Ja, want in het begin had je wel tegenwind en het liep wel echt super makkelijk. Net iets te snel. Dan helemaal als je alles alleen moet doen, dat is gewoon zo zwaar. Dacht ik, in het begin dacht ik wel, misschien kan ik nog een parcours nog wel poging doen, maar ja, in deze omstandigheden. Doe eens even je zonnebril af, we willen graag de emotie zien in de ogen. Ja, geweldig. Echt, had van tevoren niet beter gekund. Echt niet. Ik ben echt dolblij. Echt het maximaal haalbare vandaag. Had je hier van tevoren rekening mee gehouden? Ja, ergens hoopte ik er wel op, maar er stonden zoveel snelle jongens aan de start. Dat ik was eigenlijk al blij met een top 10 klassering en vooral mijn tijd ging het mij om. Maar dat dit er dan uitrolt was een supermooie bonus. Dan naar de vrouwenwedstrijd met deze Monique Verschuren als topfavoriete. Ze was deze week ziek en haar deelname was twijfelachtig, maar ze is fit genoeg om een gooi te doen na haar eerste marathonzege. Ze heeft concurrentie van Leonie Ton en oud-wielrenster Simone Cornelissen en misschien Renate Pleiten. Zij heeft in haar man Tim, 3-voudig kustmarathonwinnaar, in ieder geval een hele luxe haas. Roeland van Vliet doet verslag. Monique Verschuren pakt meteen de koppositie in de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Er komt wel een groepje achteraan, met daarin Simone Cornelissen op de tweede positie. En die 2 groepjes vinden aansluiting bij elkaar na ongeveer 3 kilometer. Monique Verschuren is dus de favoriete. Van Simone Cornelissen weten we niet precies wat ze kan. Dit is haar eerste marathon vandaag. Die Cornelissen uit Oost-Soeburg, die heeft wel een bijzonder verhaal. In 2023 was ze ernstig ziek. Er werd bij haar schildklierkanker geconstateerd. Ze lag zelfs even op het randje van de dood. Maar ze is er weer helemaal bovenop gekomen. En loopt dus hier gewoon vooraan in de wedstrijd. Maar dan moet ze toch een gaatje laten vallen. Er is geen tempoversnelling geweest. Ze moet gewoon even passen rond het 5 kilometer punt. En dus ligt Monique Verschuren alleen op kop al vroeg in de wedstrijd. Het is warm, dus moet je goed drinken. Monique Verschuren wordt overal verzorgd op de route. En zit lekker in een groepje van 6 mannen. Leonie Ton is dan opgeschoven naar de tweede plaats. Zij heeft Simone Cornelissen ingehaald. En die ligt dus nou derde. En dat is helemaal niet zo vreemd. Het is dus haar eerste marathon. Het is wennen. Het is uitproberen hoe je het doet met deze hitte. En zij gaat gestaag door. Dan lopen we langs de Axelse Kreek. De marathon van Zeeuws-Vlaanderen afficheert zich als natuurmarathon. En we krijgen echt mooie plekjes te zien in dit deel van de provincie. Leonie Ton ligt dan nog steeds tweede. Krijgt veel aanmoedigingen hier in Axel nog steeds. 2,5 minuut. Ja. Oei. Dat valt nog mee. Leonie Ton is helemaal niet bezig met de tijd. Die vindt het al mooi dat ze zo voor in de wedstrijd loopt. En dan is dit een nieuwe nummer 3. Renate van Huffel uit Sint-Jansteen. En dan zijn we terug bij de kop van de wedstrijd. Monique Verschuren komt hier de liniedijk af. En ze heeft nog steeds een prima tempo te pakken. Voelt geen centje pijn. En Leonie Ton ligt op dat moment al zo'n 6 minuten achter op haar.
Waar loopt de tweede dame? Leonie of andere? Leonie. Ah, leuk. Monique Verschuren en Leonie Ton kunnen erg goed met elkaar opschieten. Komen elkaar vaak tegen bij wedstrijden. 3 weken geleden nog bij de halve marathon van Axel. En toen was het verschil ook best groot. Nee, ik wil tijd weten alsjeblieft. Nou, met die tijd zit het dus wel goed. Het verschil wordt eigenlijk alleen maar groter. En dat ziet ook Jan de Wilde, haar coach. En dan zitten we bijna in Hulst. We lopen hier op de vestingwallen. We zitten in de laatste 2 kilometer van de wedstrijd. Je kan de basiliek al zien, maar je moet nog helemaal om het centrum heen. En dan langs de molen van Hulst. En de finishstraat in. Monique Verschuren heeft nog nooit een marathon gewonnen, maar vandaag is het dan eindelijk zover. 3 keer tweede in de kustmarathon. En nu wint ze de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. En ze wordt hier gefeliciteerd door organisator Arnold Boonman. En daar is de nummer 2, Leonie Ton, op 8 minuten. En dan vinden ook de loopvriendinnen elkaar naar de finish. Denk het wel. En dan is wachten op de nummer 3. Dat is Chloe de Wind. Vorig jaar werd ze 4e en nu haalt ze het podium. Het is Monique Verschuren dus gelukt, haar allereerste marathonzege. En dat levert haar kenmerkende lach van oor tot oor op. Ik heb gewoon heel de weg genozen en af en toe wel even gevraagd van goh, waar zit de tweede dame? En ik vond, ja, natuurlijk gun je het iedereen, maar ik vond het wel heel leuk om te horen dat Leonie als tweede dame liep. Want ja, Leonie is een vriendin van me, dus wel leuk dat zij dan hier, denk ik, tweede wordt. Dus, We gaan het afwachten. ja, dat weet ik niet, maar dat is de informatie die ik onderweg kreeg. En ja, het publiek fantastisch, want dan denk je ja, Zeeuws-Vlaanderen, maar iedereen, niet mijn, ja, aan mijn kant kent iedereen je, maar hier was ook allemaal Monique. Echt zo gaaf, ja, leuk. Ik was vergeten dat er zoveel onverhard in zat. Ik dacht, oh ja. Dus op een of andere manier dacht ik toch dat er meer verhard in zat. Maar nee, het was mooi. Het was wel, zeker het tweede deel heb ik eigenlijk alleen. Het was echt eenzaam door de bossen, maar dat was ook wel mooi. Er stond geen publiek, je hoorde de vogeltjes een beetje. Het was leuk. Tot zover Omroep Zeeland Sport voor vandaag. Morgen zijn we er ook gewoon met onze zondagavonduitzending. Dan onder meer een samenvatting van de topper in de 3e divisie van het voetbal tussen Hoek en Blauw-Geel 38. Heel graag tot dan en voor nu nog een hele fijne zaterdagavond.